klinkt als een vakman. Daar ben ik absoluut niet tegen. Maar de zaak niet, daar gaat hij wel. Dat mensen hier op vakantie komen, iets terugdoen voor het landschap, daarmee ook eigenlijk heel erg ondervinden hoe het is om onderdeel van het landschap uit te maken. Moet ik het even overnemen, Gert? Ja, de ene boom is wat makkelijker snoeien dan de andere, moet ik zeggen. Maar dit is op zich een hele gezonde boom, hoewel hij een fikse wond heeft hier aan de rechterkant. Maar hij is vitaal, dat zie je gewoon aan het aantal verticale loten die hij afgelopen jaren heeft ontwikkeld. Dus hij wil wel, die boom. Dat we eerst de boom van de buitenkant bekijken, hoe is de vorm en waar zou je wat weg gaan halen. En dan heb je natuurlijk al van die overlegmomenten die zij dan graag hebben. En de werkers zelf die willen graag zagen en snoeien. Ik heb altijd een kaartje bij de hand. Kijk eens, het stappenplan. En daar moeten we ons aan houden. En dan zoek een beetje een combi op, hè, dat je niet zomaar naar de lukraak gaat zagen, maar dat je wel even in overleg en volgens de richtlijnen gaat zagen. Ja, als je aan de andere kant zaagt, dan gaat die zaagklank dus dat weet je niet voor elkaar. Als ze volgend jaar weer terugkomen en de snoeimeesters die dit jaar mee hebben gedraaid, dat waren er elke dag een stuk of 4, 5, als die ook weer meedoen, dan ben ik tevreden.